weerslag is uitgevallen, maar volgens mij zijn we goed aan elkaar gewaagd. Dank jullie wel. Een feest hier op het Bolwerk, hier in Dokkum, de Admiraliteitsdagen, voor de 5e keer. En feesten, daar zijn we berucht op. Want 4 eeuwen geleden bepaalde hier de Dokkumer Admiraliteit de dienst. 4 eeuwen geleden. Anneke Dauma, een van de beziekers hier. Ze kreeg de spectaculaire opening van de Admiraliteitsdagen. Hoe vier de opening? Grandioos. Ja, fantastisch. Ik kwam hier in Dokkum aan. Het jouwt, ik zeg voor zijn gemeente, het is zo druk. En het jouwt een stuk saamhorigheid, en vooral in deze tijd. Hè. Het is heel leuk dat je bent. En je leest eigenlijk ook nog meer roots. Ik heb je vroeg eigenlijk met puberteit, ik heb het erop gebracht in Dokkum. Dus het is echt een stukje jeugdsentiment nog.